Nevens het vakbond is het in strijd met de afspraken om net eerst om tafel te zitten met de meesken, die te zwaar op 1 april kwijtraadje. Bij de acties van het vakbond binnen leuke familieleden. Van de morgen wordt in Frensje een petitie aanbieden aan wethouder Joop Bekkema. Die is hier net van onder de indruk. Wij vinden dat de maatregelen met betrekking tot huishoudelijke hulp dusdanig binnen dat je dat met een goede brief eigenlijk volle beter doen kan dan dat je iedereen benadert met van keukentafelgesprek. De keukentafelgesprekken zijn essentieel voor de complete indicatie. Dus dat gaan we doen, hebben we met de meesten niet gedaan. En er staan nog 224 keukentafelgesprekken op stapel die we vieren gaan. En daar zijn de actievierders weer net van onder de indruk. En dan kan de wethouder wel zeggen van ja, mooi een brief, kun je dit wel oud van. En dan moet degene die het oud is, die moet maar naar een boerman of naar een boervrouw of naar een squasson of naar weet ik wat al hier. Maar ik vind de wijze waarop ze mooi onze oudere generatie omgaan, ik vind het verschrikkelijk. Het maakt het mij nog lelijk. FNV zwaar het meesken die het net eens binnen maar de gong van zaken om bezwier te maken.